Congratulations, Michael. Thank you. You've just signed your first contract at AZ. Thank you. So how does it feel to be here? It feels really good, and I'm really looking forward to start and meet all the players and get started. Yeah, that's already on Monday, right? Yeah. So you're looking forward to your first day at the training pitch? Yeah, yeah. Yeah, yeah. All right. So why did you pick AZ to play for? I think it's a great club, and I really like the country, the football style here in Holland. Yeah. So I think it's a great step for me to take further steps and develop here. Max, gefeliciteerd. Michael Lachdo is aangetrokken. Wat is dit voor speler? Ja, dit is een rechterspits. Ook nog wel linkerspits gespeeld, maar voornamelijk aan de rechterkant. Met veel snelheid, met een goede dribbel. Met een goede individuele actie. Maakt gebruik van de ruimte, ook achter de laatste lijn. Dus ja, eigenlijk een profiel waar we best wel lang naar op zoek zijn. En wat we gelukkig hebben kunnen vinden in een jonge, talentvolle speler uit Zweden. And what kind of player are you? Because the fans here, they obviously don't know you yet. Yeah. I would say like I'm a fast winger that likes to go 1v1 and create chances, finishing and creating goal chances. Yeah. So you're not the only Swede in the AZ squad. Of course, Jesper Karlsson is here as well. Did you talk to him before joining AZ? No, I haven't talked to him yet, but we will see him. You will? Talk to him. Yeah. So do you hope to learn a lot from him? Because he's, of course, a more experienced player. You're only 19 yet. Yeah, he is a really great player. And he has also taken the step from Allsvenskan. And I will learn a lot from him, I think. Yeah, all right. So you've signed for 5 years here. Yeah. But what are your goals for the first season at AZ? Of course, my goal is to like play as much as possible and get in and learn like everything about here, and we'll see. Ja, want waarom past hij zo goed in het plaatje van AZ? Nou, wat ik zeg, hè, je zoekt naar verschillende profielen aan de zijkant. Dit profiel staat er wat langer op ons lijstje, op ons wensenlijstje. En we hebben heel wat spelers de revue laten passeren, maar hij kwam ons een half jaar geleden op de radar en veel bekeken. Goed geanalyseerd en we denken dat hij prima bij ons zal passen. Ja, en Michael tekent voor 5 jaar hier. Dat is echt een lange verbintenis. Maar als ik naar de iets kortere termijn kijk, wat zijn de plannen voor komend seizoen met hem? Nou ja, hij heeft laten zien nu bij Hammarby, een van de topclubs in Zweden, dat hij daar gewoon iedere week speelt. Natuurlijk nog niet een aantal seizoenen achter elkaar, maar hij is snel gekomen. Wij denken dat er dusdanig veel ontwikkeling in zijn spel gaat zitten, dat hij ook bij AZ snel zijn wedstrijden zal gaan spelen. Ja, hij moet de concurrentie gaan opvoeren bij de mensen die daar nu spelen. En dat, daar loopt hij niet voor weg. Hij is nu natuurlijk niet de enige Zweed in de A-selectie van AZ. Met uiteraard Jesper Karlsson die daar ook rondloopt. Is dat nog een bijkomend voordeel voor hem misschien? Dat hij misschien op sleeptouw genomen kan worden door een landgenoot? Een jongen die net als hij ook in de voorhoede speelt? Ja, ik denk dat het geen geheim is. Het is altijd prettig als je bij een club komt en daar zit ook nog iemand die uit hetzelfde land komt. Natuurlijk zal dat een voordeel zijn voor hem. En ja, Jesper kennende, dat is een hele sociale jongen. Die zal hem ook zeker omarmen en zal hem ook zeker op weg helpen als hij de hulp nodig heeft. Dus daar ben ik niet zo bang voor. Ja, oké. Okay. Ja. Na Mees de Wit is Michael Lachdo nu de tweede aanwinst. Tweede zomer aan winst. Kunnen we eigenlijk nog meer verwachten? Ja, we zijn nog zeker niet klaar. Hè. Wat ik altijd wel zeg, we gaan ons gericht versterken. Hè. Dus echt op de posities waar we vinden dat we spelers nodig hebben. Daar zijn we nog steeds volop mee bezig. En je kan zeker nog wel meer verwachten. Ja.